Dames en heren, van harte welkom bij deze bijeenkomst waarbij het WR-rapport naar een voedselbeleid zal worden gepresenteerd. Bijzonder welkom voor de staatssecretaris van Economische Zaken, mevrouw Dijksma, die het rapport straks namens het kabinet in ontvangst zal nemen en ook een eerste reactie zal geven. Minister Schippers is helaas ter 11e uren verhinderd. Zij wordt vertegenwoordigd door mevrouw Donker, directeur publieke gezondheid. Dank u dat u hier kunt zijn. Dames en heren, als het gaat over voedsel, dan zijn we eigenlijk de laatste tijd gewend dat het gaat over incidenten. Dingen die acuut misgaan, waar we onmiddellijk wat mee moeten doen, waar we op moeten reageren. Maar het algemene beleid op het gebied van voedsel is zeker zo belangrijk. En daarom wil de WR juist dat algemene beleid centraal stellen met het nu straks aan te bieden rapport. Het programma is compact, heeft ook te maken met het drukke tijdschema van de staatssecretaris die straks weer in de Kamer moet aantreden en optreden. Er zal nu eerst een toelichting volgen van Gerard de Vries, WR-lid, die namens de Raad het rapport heeft voorbereid en opgesteld, samen met de projectgroep die daarvoor verantwoordelijk was. Daarna vindt de overhandiging plaats van het rapport aan de staatssecretaris, die dan kort zal reageren. Wij sluiten dan af. U bent dan daarna van harte welkom om bilateraal te spreken met professor De Vries en ook mevrouw Josta de Hoog, die samen met professor De Vries verantwoordelijk is, en ook een aantal andere collega's uit onze staf voor het opstellen van het rapport. Wij zorgen er dan voor dat wanneer u deze ruimte verlaat, u ook allemaal in bezit bent van het rapport. In ieder geval voor de uitgang zult u dat kunnen krijgen. Het woord is aan Gerard de Vries. Excellentie, dames en heren. Het doet me veel genoegen het rapport straks aan de staatssecretaris, mevrouw Dijksma, en aan mevrouw Dekker te mogen aanbieden. Ter voorbereiding van het rapport wat u straks krijgt, is met ruim 100 mensen uit het veld gesproken. Een aantal van de mensen die we hebben geïnterviewd zag ik hier aanwezig. We zijn zeer verheugd met uw komst. De gesprekken met u waren voor ons zeer belangrijk. Dames en heren, voor ik overga tot het overhandigen van het rapport, zal ik een aantal hoofdlijnen daarvan bespreken. We hebben het over voedsel. Koetjes in de wei, kip op het erf, Italiaanse grootmoeders die in een pot pasta saus staan te roeren, de beelden van reclamemakers. De realiteit is anders. Bij voedselproductie moeten we aan industrieterreinen en distributiecentra denken. Er past geen nostalgie. Wat op ons bord ligt, komt niet van de boer, maar uit de supermarkt. Natuurlijk, landbouw is nog altijd de basis van ons voedsel. Maar de weg van dat voedsel van boer naar bord is langer geworden. Hedendaags voedsel wordt in lange ketens geproduceerd. Achter de producten die in de schappen in de supermarkt ligt, gaat een complex netwerk schuil waarin materialen worden geproduceerd, verwerkt, gecombineerd en verpakt. Dat netwerk is grensoverschrijdend, een deel ervan overspant zelfs continenten. De handel in grondstoffen en voedselproducten is internationaal. De WAR duidt dit netwerk aan met de term het voedselnet. Voedsel komt uit vele landen en de bedrijvigheid die daarbij betrokken is, is dus geografisch verspreid. Die bedrijvigheid is echter ook sterk verweven. Productstandaarden spelen daarbij een belangrijke integrerende rol. Mede daardoor is de macht van niet-agrarische spelers toegenomen. Er heeft concentratie plaatsgevonden. In de voedselwereld zijn grote internationale bedrijven actief. Zij bepalen voor een belangrijk deel wat er op ons bord terechtkomt. En ook wat er op dat bord terechtkomt is veranderd. Het aandeel samengestelde en dierlijke producten in ons voedingspakket is in de afgelopen decennia fors gestegen.
Sinds de prijsstijgingen op de internationale voedselmarkten in 2008 en volgende jaren staat voedsel hoog op internationale agenda's. Uit de rapporten die sindsdien zijn verschenen blijkt dat er brede overeenstemming bestaat dat er mondiaal 3 grote opgaven zijn. Ten eerste worden er vragen gesteld bij de ecologische houdbaarheid van de voedselproductie. Door degradatie van gronden, slinkende zoetwatervoorraden, toekomstige schaarste aan grondstoffen, de effecten van klimaatverandering en de afname van biodiversiteit loopt de voedselvoorziening tegen ecologische grenzen aan. Om ook in de toekomst voldoende voedsel te kunnen produceren voor een stijgende en steeds meer verstedelijkende bevolking, zal de productie aanzienlijk duurzamer moeten worden. Ten tweede zijn er problemen op het vlak van de volksgezondheid. Er doen zich problemen voor op het vlak van de voedselveiligheid. Er zijn risico's van multiresistente bacteriën, het gevolg voor een belangrijk deel door overvloedig antibiotica gebruik in de veehouderij en van de verspreiding van mens-dierziekten, zoonozen. Door de grote hoeveelheden suiker, zout en ongezonde vetten die we vooral via samengestelde producten binnenkrijgen, is er bovendien mondiaal sprake van een epidemie van overgewicht en obesitas. En zoals u weet gaan die condities gepaard met verhoogde risico's voor ernstige, vaak chronische ziekten. Ten slotte bestaan er twijfels over de robuustheid van het voedselsysteem, het vermogen van het voedselnet om schokken op te vangen en onder uiteenlopende scenario's om te gaan met veranderingen. De crisis op de internationale voedselmarkten vanaf 2008 waren volgens veel experts geen incidenten van voorbijgaande aard. Er zal rekening moeten worden gehouden met een meer volatiele omgeving. Geopolitieke reacties op schaarsteproblemen, toenemende concentratie in het bedrijfsleven en afname van het reeds beperkte aantal gewassen dat voor voedselproductie wordt gebruikt, vergroten deze zorgen. Elk van deze grote mondiale problemen raakt ook ons land, zo laten wij in het rapport zien. Ze brengen kwetsbaarheden en verantwoordelijkheden met zich mee, maar ook kansen. Nederland is op het gebied van voedsel sterk verweven met het buitenland. Het Nederlandse overheidsbeleid heeft zich lange tijd vooral gericht op het verhogen van de productiviteit van de landbouw, het verzekeren van de voedselveiligheid en het bevorderen van de export. Het is daar zeer succesvol in geweest en dat is dat nog steeds. Gezien de veranderingen die zich in de voedselwereld hebben vertrokken en de opgaven die waarvoor we worden gesteld, is naar het oordeel van de WER echter een heroriëntatie van beleid geboden. De WER doet daarvoor aanbevelingen die onder 2 noemers kunnen worden samengevat. De eerste aanbeveling is: ga van landbouw naar voedselbeleid. En de tweede: zet in op een veerkrachtig voedselnet. Ik zal beide kort toelichten. De eerste hoofdaanbeveling van landbouw naar voedselbeleid omvat wat nader gespecificeerd 3 punten. Houd rekening met de uiteenlopende waarden die rond voedsel in het geding zijn, met de veranderde machtsverhoudingen en focus niet op de afzonderlijke onderdelen van het voedselnet, maar richt je op de verwevenheid van en de afhankelijkheden tussen de verschillende spelers. Ik loop deze 3 punten na. Voedsel raakt onmiskenbaar aan uiteenlopende en vaak onderling strijdige waarden en belangen. Er zullen dan ook al altijd afwegingen moeten worden gemaakt. Er is meer coördinatie, maar ook meer tegenspel nodig op nationaal, Europees en mondiaal niveau. In het verleden zijn economische belangen vaak dominant geweest. Ecologische houdbaarheid, volksgezondheid en robuustheid zullen een steviger verankering moeten krijgen. Op de lange termijn zal ook de sector daarbij gebaat zijn. In een deel van het bedrijfsleven wordt het ook absoluut onderkend. En er zullen keuzes moeten worden gemaakt. En het is zaak daar eerlijk over te zijn. Binnen de agri-foodsector zijn uitdrukkingen als win-win situaties en meer met minder populair. Die zijn versluierend. Voor een aantal productgroepen zal het parool niet meer, met een kanttekening, maar minder moeten zijn.
zijn zowel ecologie als volksgezondheid gebaat bij een stevige verschuiving van dierlijke naar plantaardige producten. Een dergelijke verschuiving zal uiteraard een deel van de sector economisch raken. Voedselbeleid vraagt erom dat helder te benoemen. Het beleid zal in de tweede plaats rekening moeten houden met de veranderde machtsverhoudingen. Waar landbouw, overheid en kennisinstituten lange tijd samen het beleid konden bepalen, spelen nu niet-agrarische spelers, consumenten, NGO's en internationale organisaties een belangrijke, zo niet dominante rol. Het beleid zal dan ook nieuwe aangrijpingspunten moeten vinden. Bijvoorbeeld bij bedrijven die door hun positie in het netwerk een grote invloed hebben op wat zich elders afspeelt. Zaadbedrijven en de supermarkten vormen daar voorbeelden van. De veranderde machtsverhoudingen hebben ook implicaties voor de overheid zelf. De overgang naar een ecologisch houdbaar en robuust voedselnet dat gezonde producten levert, zal het initiatief vergen van vele maatschappelijke partijen. Het vraagt om meer samenwerking in ketens en in branches. De overheid kan dat stimuleren door te zorgen dat informatie beschikbaar is en door private initiatieven aan te moedigen. Ze zal ook de hand in eigen boezem moeten steken. Ze zal onnodige belemmeringen voor samenwerking moeten wegnemen. Zo kan samenwerking tussen bedrijven stuiten op het kartelverbod van het mededingingsbeleid. Voorzichtige stappen om duurzaamheidsoverwegingen bij de beoordeling van mededingingskwesties te betrekken zijn recent genomen door de minister van Economische Zaken. Een meer fundamentele heroverweging van de rol van het mededingingsrecht en zijn criteria is naar het oordeel van de WR geboden. Productie en consumptie zijn uiteraard met elkaar verbonden. Maar in het beleid worden ze vaak tamelijk gescheiden behandeld. Er is beleid dat zich richt op de producenten, terwijl ander beleid de consumenten aanspreekt. Zo kan het gebeuren dat de productie van voedingsmiddelen enerzijds door EU-regelingen wordt ondersteund, terwijl anderzijds de nationale overheid burgers adviseert de consumptie ervan te minderen. Het is daarom zaak om het voedselnet als geheel te bezien en de blik meer te richten op de samenhang van productie en consumptie. Om ecologische houdbaarheid te bevorderen moet men verder kijken dan alleen naar de landbouw, ook al zijn de ecologische problemen daar het meest manifest. Het beleid zal zich ook moeten richten op consumenten, met name voor de dierlijke producten, en op de retail. Ook het vrijhandelsbeleid vereist in dat verband aandacht. De huidige WTO-afspraken kennen mogelijkheden tot het nemen van beschermende maatregelen als de volksgezondheid of het milieu worden bedreigd. Overheden kunnen echter alleen eisen stellen die producteigenschappen betreffen. Aan productieprocessen mogen geen eisen worden gesteld. Verduurzaming van de productie zal echter juist op dat niveau moeten plaatsvinden. Lopende en toekomstige onderhandelingen over handelsverdragen zouden kunnen worden aangegrepen om de belangen van de ecologische houdbaarheid internationaal steviger te verankeren. Voor volksgezondheid, waar de aandacht wat voedinggerelateerde problemen betreft vooral uitgaat aan de consumptiekeuzes, is juist meer aandacht voor de productie en aanbod nodig. Want alleen voedingadviezen geven blijkt onvoldoende effectief. Slechts een fractie, 2% van de bevolking, eet ernaar. En hoewel het toe te juichen valt dat de sector zich inspant om meer gezonde producten te leveren, is ook dat onvoldoende. Het beleid zal zich moeten richten op het beperken van het aanbod van ongezonde producten. De WR doet een aantal aanbevelingen voor de weg die daarvoor zou kunnen worden gegaan. Dat zal in samenspraak met het bedrijfsleven moeten gebeuren, want daar moeten de veranderingen hun beslag krijgen, maar daarbij past wel een stevige stok achter de deur. Op het gebied van ecologie en gezondheid zijn concrete doelen te formuleren die in nationale, Europese of internationale normstellingen kunnen worden vertaald. We zullen er echter ook rekening moeten houden met een meer onzekere en volatieve omgeving. De tweede hoofdaanbeveling van het rapport luidt daarom: bevorder de veerkracht van het voedselnet. Dat kon dan op een aantal manieren. Door variëteit te vergroten, door een houdbaar beheer van resources te organiseren en door het versterken van leervermogen.
Ik loop ook deze even kort langs. Veerkracht vereist variëteit van zowel spelers als van materiaalstromen. Wanneer er een verstoring plaatsvindt, moeten er genoeg alternatieven beschikbaar zijn. Falen van een deelsysteem moet niet het geheel ontwrichten. In de afgelopen decennia is voor veerkracht vertrouwd op internationale markten en is beleid gevoerd ter versterking van mededinging en vrijhandel. Het spreekt echter geenszins vanzelf dat het exclusief daarop vertrouwen voor de langere termijn verstandig is. In het vooruitzicht van de toekomstige schaarste aan belangrijke grondstoffen nemen diverse landen en grote bedrijven reeds maatregelen die marktverstorend werken. Maar ook op markten die wat concurrentieverhoudingen betreft naar behoren functioneren, kan standaardisering van grondstoffen en halfproducten uniformiteit tot gevolg hebben. Zo neemt het aantal voor voedselproductie gebruikte gewassen en rassen voortdurend af. Dat vormt een bedreiging voor de veerkracht van het systeem als geheel. Ook de wetgeving op het gebied van intellectueel eigendom dient mede vanuit het oogpunt van veerkrachtbevordering te worden bezien. We hebben het dan over kwekersrechten. Om schokken op te vangen en voor het veiligstellen van het functioneren van het voedselnet op langere termijn is een houdbaar beheer van hulpbronnen noodzakelijk. Op dat vlak bestaan gelukkig reeds verschillende initiatieven. Bedrijven, regeringen en NGO's zijn daarbij betrokken. Dat soort initiatieven verdienen krachtige ondersteuning. Daarnaast is efficiënt gebruik en het terugwinnen van essentiële grondstoffen, zoals fosfaat, cruciaal. Reststromen zullen op een zo hoog mogelijke manier moeten worden verwaard. Hogere verwaardingsvormen van het gebruik van verwaardingsvormen dan het gebruik als biobrandstof zijn vaak mogelijk. Veerkracht vereist in de derde plaats leervermogen van alle betrokken spelers. We moeten leren hoe we met het beste kunnen aanpassen aan veranderde omstandigheden. Publieke informatie over de omvang van het gebruik van grondstoffen, schadelijke ingrediënten en verspilling zal bedrijven ook vanwege hun reputatie aanzetten tot gedragsverandering. NGO's spelen daarbij een belangrijke rol. De overheid kan het tot haar taak rekenen betrouwbare informatie daarvoor te verschaffen. Leren men omgaan met nieuwe omstandigheden vergt ook ruimte voor experimenten. Soms zal daarvoor tijdelijke gecontroleerde ontheffing van bestaande regels moeten worden verleend. Bij zulke experimenten is het bovendien van belang meer aandacht te besteden naar de fase van de opschaling. Te vaak nog sneuvelen veelbelovende initiatieven precies in die fase. Dames en heren, ik rond af. Het rapport naar een voedselbeleid dat de WER vandaag presenteert bespreekt de ontwikkelingen in de voedselwereld, de mondiale opgaven die zich aandienen en hun consequenties voor Nederland. De WER concludeert op grond van zijn onderzoek dat heroriëntatie van beleid geboden is. Een toekomstbestendig beleid houdt meer rekening met de grote veranderingen die zich in de afgelopen decennia in de voedselvoorziening hebben voltrokken. En het zet de opgaven die zich aandienen op het vlak van ecologische houdbaarheid, volksgezondheid en de robuustheid voorop. Dames en heren, het is tijd voor een expliciet voedselbeleid. Ik dank u voor uw aandacht. Die is van u, hè? Ja, die is van mij. Dames en heren, goedemiddag. Ik denk dat we wel kunnen vaststellen dat in ieder geval hier voor mij, u krijgt het straks,
een belangrijk rapport ligt. Je zou kunnen zeggen food for thought. En ik dank de WRR daarvoor. Want het is een rapport dat gaat over het veiligstellen van voldoende, gezond, veilig, maar ook duurzaam voedsel. Voor ons Nederlanders, maar ook voor, en dat is net ook al gememoreerd, een wereldbevolking die maar blijft groeien. En waar het eten op ons bord vandaan komt, hoe het wordt geproduceerd, is volop onderwerp van debat. En ik denk dat we kunnen vaststellen, en ik vind dat ook, dat dat debat nog intensiever mag worden gevoerd, zowel in ons eigen land, maar ook daarbuiten. En dat betekent dus dat de politiek en de overheid zich daar volop in zal moeten gaan mengen. En ik denk dat het WRR-rapport daarbij zeer welkom is. Want de knelpunten in de productie, maar ook in de consumptie van voedsel, komen er heel duidelijk in naar voren. En de WRR wijst ons erop. Onze voedselvoorziening is in de afgelopen decennia flink veranderd. Van de industrialisering en de schaalvergroting in de landbouw en visserij, tot ook de veranderende wens van de consument. En die ontwikkelingen brengen heel duidelijk ook risico's met zich mee voor onze gezondheid, maar ook voor het milieu. Hoe kun je nu weten of een product veilig of gezond is als je niet weet waar de ingrediënten vandaan komen? En hoe houden we onze leefomgeving gezond als de vraag naar vlees op ons bord blijft stijgen? Aan oplossingen voor deze dilemma's die de WRR scherp schetst, werken minister Schippers en ik samen met onze collega's dag in, dag uit. Dat vlees op ons bord bijvoorbeeld, dat komt van dieren die mest produceren. En sinds 1 januari van dit jaar moeten boeren een deel van de mest die zij niet op hun land kwijt kunnen, aanbieden bij een mestverwerkingsinstallatie. Dat helpt namelijk ook om de kwaliteit van onze leefomgeving hoog te houden. Boeren kunnen tegelijkertijd hun boterham blijven verdienen. Nederland zet zich in voor een modernisering van het gemeenschappelijk landbouwbeleid, zodat de boeren in Europa uiteindelijk duurzamer gaan produceren, met meer oog voor hun omgeving. En daar is veel geld mee gemoeid. Het is een zaak van lange adem en we zijn er nog niet. We pleiten op Europees niveau ook voor praktische zaken, als het schrappen bijvoorbeeld van houdbaarheidsdata op producten die niet snel kunnen bederven, zoals pasta, rijst en koffie. Want ook de agenda van de verspilling van voedsel, denk ik, moet hoog op onze politieke agenda blijven staan. Het is net gezegd, Nederland loopt voorop in de voedselsector, voorop in de productiviteit van onze landbouw en in de technologie en in de innovatie. Maar hier geldt dat dat dus ook verplichtingen schept. Want in de Nederlandse voedselbranche, dat zien we, zijn we eigenlijk onlosmakelijk verbonden met het buitenland. En de uitdagingen waar we voor staan liggen dus ook niet alleen maar binnen onze grenzen. In 2050 gaan we naar een situatie waarbij de wereldbevolking bestaat uit zo'n grofweg 9 miljard bewoners. En om al die monden te voeden moet er aan de ene kant voldoende voedsel zijn. En tegelijkertijd zien we dat op dit moment, elke avond, nog 1 miljard mensen met honger naar bed gaan. En aan de andere kant van de wereld, het is net ook vastgesteld, eten mensen juist ongezond en te veel. En daar komt nog bij dat van het voedsel wat we maken voor menselijke consumptie, naar schatting in de westerse wereld ongeveer een derde om uiteenlopende redenen wordt weggegooid. Dat betekent dus dat we inderdaad een aantal zaken echt anders moeten gaan aanpakken. Er zal meer geproduceerd moeten worden wereldwijd. Maar het voedsel, en dat is een belangrijke opgave, moet natuurlijk op zo'n manier worden geproduceerd dat de aarde er niet onder lijdt. Nu zien we een situatie waarbij we, ik geloof nog voor de helft van het jaar, eigenlijk voor de voedselproductie al de natuurlijke hulpbronnen die dat hele jaar beschikbaar zouden kunnen zijn, hebben opgemaakt. Dat is dus geen houdbare situatie. En het is terecht dat de WRR daar ook aandacht voor vraagt. En dus betekent het, dat ben ik zeer met de WRR eens, dat we het gebruik van natuurlijke hulpbronnen als fosfaten, water en energie ook echt moeten gaan verminderen. En dat zijn geen gemakkelijke vraagstukken. Dat hebben we niet zomaar geregeld. Dames en heren, het kabinet neemt het voedselbeleid en de bijbehorende uitdagingen en dilemma's zeer serieus. En het is niet voor niets dat we met meerdere bewindspersonen, minister Schippers kan hier niet zijn, maar ik sta haar ook mede namens haar,
de dilemma's eigenlijk willen oppakken. En als het gaat om de punten die zijn genoemd met betrekking tot de voedselveiligheid, weet ik dat minister Schippers, ook als het gaat om het terugdringen van het gebruik van bijvoorbeeld zout, suiker en vet, ook in discussie is met het bedrijfsleven. En eigenlijk ook op dat vlak waar de WRR vraagt, kom met voorstellen, ook aan de slag is. En wat dat betreft vind ik dit rapport in die zin ook een ondersteuning voor een aantal richtingen die natuurlijk al zijn ingezet. En het is ook waar dat we het niet alleen kunnen vanuit de overheid. Hè? Dat solide oplossingen ook de inzet van alle partijen vergen. Onderzoekers, bedrijfsleven, consumenten, politiek. En ik denk dat het rapport van de WRR een hele waardevolle leidraad is om te kijken hoe we als betrokken ministeries nog meer samen kunnen optrekken. Hoe we de verschillende aspecten van het voedselbeleid nog beter kunnen gaan integreren. Welke stappen kunnen we inderdaad nemen om tot een veerkrachtig voedselnet te komen? Daar wil ik heel graag mee aan de slag gaan, samen met mijn collega's. En dat betekent dus dat wij ook van harte met een kabinetsreactie op dit rapport zullen komen. Dan zullen we ondertussen het debat, zoals dat al volop in ieder geval in onze samenleving gevoerd wordt, nog scherper moeten gaan voeren. En daar zullen we ook met elkaar naar vermogen aan moeten meedoen. Ik zie er naar uit om dat te doen. Ik ben blij met het rapport zoals dat voor ligt, omdat het ons alleen maar kan helpen om nog scherper die keuzes te maken die nodig zijn. En om inderdaad naar een meer geïntegreerd voedselbeleid nog te komen dan we nu al doen. En er zijn heel veel dingen waarvan ik de verleiding voel om er iets over te zeggen. Ik ben heel graag bezig met een volledige kwekersvrijstelling, omdat ik juist dat eigendom zo belangrijk vind. We doen heel veel aan de reductie van bijvoorbeeld antibiotica in de veehouderij. We zijn bezig om veel scherpere duurzaamheidseisen te stellen aan de landbouwsector. Dat doet soms ook pijn daar, dat voel ik ook wel in de gesprekken die ik voer. Maar het helpt ook als zeg maar door een onafhankelijk orgaan toch een extra routemap hier gepresenteerd is. En ik wil jullie daar ontzettend voor bedanken. Dankjewel. Ik dank de staatssecretaris voor haar eerste, maar toch al zeer inhoudelijke reactie. Ik dank Gerard de Vries voor zijn toelichting. En met hem dank ik ook de leden van de projectgroep. Hier rechts voor mij, Josta de Hoog, Bart Stellinga en Hanna Koudstaal, voor al hun werk aan dit rapport namens de Raad. Ik dank u allemaal voor uw aanwezigheid. U krijgt allemaal het rapport. U kunt dat bestuderen. Vervolgens kunt u zich ook voor nadere vragen tot ons wenden. Te beginnen nu straks bij het napraten. Professor de Vries en mevrouw de Hoog zijn beschikbaar daarvoor. Dank u en we zien u zo. Thank you.